Op Nationale Ouderendag organiseert Arendse Health Club een seniorendag in de sportschool. 1, 2, 3, en stel de balans weer uit. Waarom is beweging voor ouderen belangrijk? Nou, sowieso weten we allemaal dat er steeds meer oudere mensen komen. Hè? Alleen als je al in Breda kijkt, heb je op dit moment 30.000 mensen van boven de 65, 8.000 van boven de 80. En over 15 jaar zien die aantallen er nog heel anders uit. Dus er zijn steeds meer ouderen, blijven langer thuis wonen, langer zelfstandig. En dan is in beweging blijven ook wel heel erg belangrijk voor je gezondheid. In beweging blijven voorkomt ook, of leert bijvoorbeeld aan mensen, zoals hier vanochtend ook, dat je je opvangt als je valt. Heel belangrijk als je ouder wordt, dat je die reflex weer hebt en dat je ook het lef hebt om dat te doen. Dus het is echt goed voor jezelf zorgen, betekent ook goed voor je lijf en eigenlijk ook geest zorgen. Wat voor soort activiteiten heeft u vandaag gedaan? Aquafit, yoga. Oudere yoga, dat beviel me prima. Dat doen we normaal niet. Gewone yoga dan niet, want dat vind ik te zwaar. Maar dit was heel... Hoe heette dat ook weer boven? Was ook heel leuk, dat circuit. Een circuit met allerlei oefeningen. Hoe heette dat? Function. Hoe? Function. Function. Ja, was ook heel erg leuk. Was een openbaring, ja. Ja. Okay, en wat vindt u ervan dat deze middag en ochtend wordt georganiseerd? Heeft u er plezier aan beleefd? Ja, dat is leuk. Sociale contacten weer op krikken. Nou, alle oefeningen, dat weet ik precies niet meer. Maar wel dat fietsen en dat steppen. En dan heb ik ook op die band, dat lopen op die band. Vond ik ook wel leuk, ja. Ja, wat ik goed vind aan deze sportmiddag is eigenlijk dat een sportschool waar jong en oud komen, dat die tijdens zo'n dag als vandaag is aandacht besteed ook aan oudere mensen die misschien wel een drempel over moeten voordat ze echt gaan sporten. Het was een hele open uitnodiging. Mensen konden kennis maken met allerlei sporten, maar bijvoorbeeld ook met iets als yoga, ontspanning, die geest weer even verruimen en leegmaken, is ook ontzettend belangrijk. En het leuke was bij de lunch ook, zaten mensen aan tafel. Sommige mensen sporten nog heel actief, anderen helemaal niet meer. En ja, daarom ben ik wel van plan, ik heb ook de uitnodiging hier gedaan, ik kom volgend jaar graag weer, als deze mensen nou is allemaal om zich heen kijken en de buurman, buurvrouw, neef, nicht die absoluut niet meer zou willen sporten meenemen. Want uiteindelijk hoop je dat iedereen heel oud wordt, maar iedereen zich niet zo oud voelt.